Door alle grote zaken die het spelen in het noorden had de politie Friesland geen mensen meer hoor. Frieske rechercheurs had smoordrok met bijgelijks de moord in Jesterwoude, maar ik de nasleep van de rellen in Haren. Lietsere zaken lieken stritraven en wenning in braken bleven er toch lezen. De skulpenpaden op het Amelon verdwijnen mogelijk. De gemeente vindt het onderhoud onder de 34 kilometer fietspad te duur worden. Dat komt terug de onvier van de skulpen. De gemeente wil onderzoeken of de skulpenpaden ook vervangen worden kunnen door betonpaden. De politie had een tip gekregen hoe de moord op Marijke Heiltjes van Jesterwoude. Een aanleiding van de oproep Justerjon in het televisieprogramma Opsporing Verzocht. Om meer informatie te krijgen over het misdrijf is de politie met een publiekscampagne begonnen bij onderordende posters. De gemeente Zuidwest-Friesland krast goed 13 baan. Een managementlaag verdwijnt om zo'n vluggen te handelen. Het gaat om zo'n 20 werknemers. Er is al gepraat dat er 2,5 miljoen euro op de personeelskosten bezuinigd worden moet. Er krijgen de ambtenaren dit hier geen krispakket. Joenen vannacht helder waar en koud, maar op een soort plak een groen frost. De temperatuur leidt om de 3 graden heen. Morgen een dag met aardig wat zinnen, letter op het dijber in de loft. Het wordt als een 13 graden.